Ja, wij beginnen bij de werkgroep De Moedige Moeders. De Moedige Moeders is een landelijk netwerk van vrijwilligers die haar inzetten voor het stiepje van mensen die troffen binnen door verslaving of het nou de slachtoffer zelfs binnen of haar dier binnen. Dat keer voor beide partijen. Dus in heel Nederland bieden ze veilige toegankelijke locaties. De mensen terecht kunnen van een harkinteer, praktische hulp en emotionele stiepen. Bij ons in de studio zitten Nelke Wiersma en Sjoekie van der Meer. Dames, goedemiddag en welkom. Goedemiddag. Moedige Moeders, dat is een landelijk netwerk. Maar het zit inmiddels ook in Friesland, begreep ik. Hoeveel locaties binnen nou? Mag ik dat ontdijvreken, Nelke? Jazeker, ja. Okay. We zijn begonnen in Leeuwarden 3 jaar geleden. Met 1 groep, wekelijks. En wekelijkse bijeenkomsten. En sinds vorig jaar is het uitgebreid met een groep in Drachten. En 2 groepen in Oosterwolde en Appelscha. Dus we hebben nu 4 groepen of tenminste 4 plekken in Friesland waar de bijeenkomsten worden gehouden. Ja, oké. Dus dat breidt eigenlijk wel steeds uit. Zeker. Ja. Nou, hij en beide ondervinding met verwanten of familieleden die verslaafd binnen of Westha. Zou je er wat over vertellen willen, Sjoekie, of niet? Nou, ik kan er wel iets over vertellen. Ik heb een zoon die is verslaafd. En nog steeds trouwens. Maar die is al heel lang verslaafd. En als er meer in iets is, dan denk ik van, oh wat vreselijk. Mijn zoon dit, want hij had toch bepaalde verwachtingen van Ben. En die komen dan net uit. En dan is het hield aan. En om hem maar een beetje op de rug te paard te horen. Maar dat is juist, vinden we net een goede manier. Dus dat bepraten we dan in zijn groep. Ja, want dat is eigenlijk de volgende vraag. Want hoe komt je dan bij zo'n groep? Want het lijkt mij dat er wel een drempel in zit. Want er spelen alle emoties en gevoelens mee. En dan zei ze al van, je wil het eigenlijk, een gebeurt wel. En daar op een bepaald moment dan ontstaat er misschien ook een bepaald soort uitzichtloosheid, of niet? Nou, dat zeker. Ja. Maar ik kwam er daar omdat Nelke hier een heel stuk in de Leeuwarden Krant. En toen dacht ik, nou, dat is kreeg voor mij om niet daarbij aan te sluiten. Dus toen dacht ik van, nou, ik mail gewoon. Dan is die een mailadres bij. Ik zei gewoon van, ik heb wel zin om in die werkgroep te zitten. Dus zo ben ik erbij kwam. Ja, want Nelke, wij horen dat alweer als Kostjelin hebben wij ook wel eens contact gehoord. Ja. Dat was ook wel de initiator van die groepen van Friesland, of net? Ja, klopt. Ja. Zeker. Ja, klopt. Maar dat is ook ontstaan omdat je zelf ervaringsdeskundige bent. Ja. Ik heb onlangs nog met de groep gedeeld. Ik ben ongeveer 50 jaar nu naaste van mensen met verslaving. Dus dat is heel lang. Een heugelijk feit misschien, maar dat is het natuurlijk niet. Nee. Maar inderdaad. Mijn broer is verslaafd geweest. Een van mijn broers die is daar ook aan overleden. Heroïneverslaving. En mijn zoon is vanaf zijn puberteit verslaafd. Of tenminste, we zeggen tegenwoordig heeft een verslaving. Ja. Je bent niet verslaafd, maar je hebt een verslaving, zeggen we liever. En die is inmiddels nu 46, dus reken maar uit. Dat is ook een... Dat is best heftig. Ja. Zo'n lange tijd om bij dit soort problematiek geconfronteerd te worden. Zeker. Ja. Nou ja, en waarom ik dan begonnen ben. Ik heb dan, wat Sjoekie zei, een aantal jaren geleden een artikel laten plaatsen. Een interview gehad met de Leeuwarden Courant. En dat was ook bedoeld om een oproep te doen voor mensen die mee wilden helpen om moedige moeders op te zetten. Maar wie is er al belutsen bij het landelijk netwerk dan? Of niet? Ja, ik had al contact gelegd met het landelijk netwerk. Alleen in het noorden waren geen groepen. Nee. Want ik wilde me daar wel bij aansluiten. Maar goed, dat was allemaal veel te ver. Dus in overleg met het bestuur van landelijke moedige moeders heb ik besloten om dan in Friesland een groep op te gaan zetten. Ziet er achter van dat er, die vraag moet je eigenlijk misschien wel beantwoorden, van dat er geen organisaties binnen of verenigingen, waar die hem te lonen kennen, maar dat stukje wat die hem eigenlijk wil zieken en dat de oorzaak weer van het ontstaan van moedige moeders? Of Klopt, ja? Dat is precies de kern van het verhaal. Ja, mijn ervaring en van Sjoekie ook, van alle mensen die hierbij... Maar wat mist die hem dan? Hulp voor naasten. Er is een prettige schaamte. Als mensen met verslaving te maken hebben, of de partner of een ben, dan schaam je eigenlijk, want dan denk je altijd van het lijkt om mij. Ja. En dat is heel vaak net zo. Nee. Maar het is eigenlijk nooit zo. Maar toch hebben we dat. En als dan met elkaar in gesprek bent, komt erachter van, oh, dus doe hard precies hetzelfde. En dan kiest met elkaar een soort van oplossing of
een idee ontdragen en de kisten nog maar helpen. Maar organisaties waar mensen geholpen worden met hun verslavingsproblematiek, die gaan net een kantoorke waar familieleden even bij elkaar komen kunnen om even te jaren echt van, goh, hoe is het? Want het is natuurlijk, denk ik, in de zwarte dan was ik naar het netwerk zien, waar mensen inzetten en kist dat netwerk ik broek als kracht om, wat dan ik maar te bewerkstelligen. En dat zie je hem eigenlijk, dat bestaat net. Zo mooi wezen. Nou ja, we hebben natuurlijk Verslavingszorg Noord-Nederland hier in het noorden. Ja. Dat is ook de enige grote organisatie eigenlijk. Die heeft wel een paar groepen voor ouders of voor partners. Maar goed, dat is 1 keer in de maand. En er is af en toe een gesprek voor naasten als je kind in behandeling is bij VNN. Maar dat is ook heel sporadisch. Is echt gewoon veel te weinig. Ja. Kunnen ze ook niks aan doen, want daar is gewoon geen geld voor. Nee. En dus er is wel hulp voor de mensen met verslaving. Maar daarnaast hebben meestal het nakijken. En als je kind niet in behandeling wil, om wat voor reden dan ook, dan heb je helemaal als naast het nakijken. Want dan heb je ook geen connectie met een verslavingskliniek. Nee. En dus dan sta je gewoon met lege handen. Dat is wel een god, hè? Enorm gat. Dat er net is. Ja, is Nou, dan hebben we de moedige moeders. Die vullen dat god al op. En wat gebeurt er in de werkgroepen als je bij elkaar zitten dan? Wat doe je? Eerst ervaring delen. Ja, ik zoek maar even naar je bij. Elke kind heeft Sjoekie zei net al heel mooi. Ervaringen delen. Ja. Dat is heel belangrijk. Dat je je verhaal kwijt kunt aan mensen die snappen wat het is. Hè, dat je mee kunt voelen. Dat is eigenlijk al een hele belangrijke. Ook een moeilijke stap voor veel mensen, merken we nu na een aantal jaren. Het is echt dapper als mensen durven te komen. Dus dat proberen we, een warm bad, begrip tonen, laten praten. Maar een belangrijk aspect is ook, Sjoekie noemde het net ook al, wij naasten doen soms dingen. Wij willen onze kinderen graag helpen en redden. En dat werkt meestal averechts. Eigenlijk altijd. Als je gaat redden, dan werkt dat averechts. En wij proberen dan ook in de groep, dat is puur uit eigen ervaring, te kijken van, dit doe je nou al heel lang. Dat helpt niet, hè? Wat kan je anders doen? Hoe kan je het beter doen? Wanneer help je je kind nou echt? En wanneer moet je grenzen gaan stellen? Moet je afstand nemen? Moet je loslaten? Ja. Werken tot voor die extra, Sjoekie? Ja. Ja? Doe het vaast tot extra. Nou, dat wat Helke nog vertelt. Ja, ik heb heel lang mijn zoon redden wil. Of ik weer een soort redder voor hem. Ja. En joeg hem hield of eten of wat dan ook maar. Omdat ik dacht van, als ik mijn peeske lekker eten had, dan wil ik dat hij daar had. Ja. En hij wen al op zichzelf. Dus ik dacht altijd van, ik kan maar redden, dan red ik hem ook echt. Maar toen zei ze me van, mem, du mag me net meer helpen. Want dan de helft me niet mij, de helft me jeder mij de groen in. En dat is natuurlijk echt zo van als een ben van 30 steeds maar hoppen wordt er om mem, dan haast er iets. Ja. Dus en dat is net wat ze willen. Kist ik dan, dat had misschien nou een verwarring in die houding ten opzichte van hem bewerksteller. Wat misschien wat objectiever, wat praktischer is, kist je eigen emoties dan loslaten. Want dat is eigenlijk wat zij was verteld. dat soms groter is dan de praktische hulp. Maar eigenlijk moest je emoties loslaten. Want dat zei die zongen dus eigenlijk. Ja. Nou, ik geloof dat ik daar dagelijks aan werken moet. En dat is iets bij dus het lastig. Ja, dat is verschrikkelijk. Ja. Dat is hartverscheurend soms. Ja. Maar het mat. Ja. Wil ik hem helpen, mat dat. Ja. En vooral omdat dat ik zelf zei, vond ik dat wel mooi. Ja. Maar het is natuurlijk verschrikkelijk als je denkt van, maar straks dan lijst in de goord en dan wat dan? Ja. Dan viel je misschien zelf ook nog eens schuldig, ik het nog maar bij ons doen. Dat viel je sowieso. Ja, denk ik ook. Want Nelke, die vraag van die eigenlijk echt. Want ik weet net hoe lang het is zo'n verslaafde, maar is het kijk 50 jaar. Nou, die voor mij nog net 50 jaar. Nee, oké. Dus dan 50 jaar heeft zo daar helaas ervaring. Maar ervaarst u dat echt nog steeds zelf net? Dat blijft lastig. Maar ik heb inmiddels wel de ervaring dat ik, en dat is best wonderlijk, maar dat is het is een proces waar je natuurlijk in komt. Ja. Maar ik kan het goed loslaten. Ik zie mijn oudste zoon, zie ik niet veel, maar ik heb wel een heel goed contact met hem. En dat lukt nu eigenlijk veel beter, nu ik het deel verslaving heb losgelaten. Ik heb door schade en schande moeten leren dat ik daar niks aan kan doen. Nee.
Ik kan zijn moeder zijn en hij blijft altijd mijn zoon. Maar ik heb echt moeten leren om dat deel van verslaving bij hem te laten. En dat is een heel langdurig, lastig proces. Dan zit je iemand je een verhaal te vertellen. Nou, dat hebben wij al die en we zitten altijd beperkt in de tijd. Maar je zit hier eigenlijk, want je wil graag een groep in wat is Friesland opstarten. Dan neemt het schrekkel voor jou plakken. Nou, dat is je net echt in de regio. Nee. Waar zit je hem op dit moment in dat proces? Is dit een oproep nou of een start of ben je hem al dwanden? Nou, zou kunnen. We hebben natuurlijk wel publiciteit gemaakt, ook in deze regio. Maar ja, op de een of andere manier, dat kan natuurlijk door de afstand zijn. Ja. Dat de mensen uit deze regio toch niet naar Leeuwarden of naar Drachten willen gaan. Een enkele keer is er wel iemand geweest hoor. Maar als er genoeg mensen zouden zijn die hier, want ja, hier in Noordoost-Friesland is er ook volop verslaving, om het zo maar te zeggen. Ja, dat is een groot probleem. Dus er maken een hele protte ouders, familieleden, verwanten wijzen die eigenlijk hetzelfde ervaren zoals je dat vindt. Ja, zeker. Ja. Dus als er mensen die dit horen en zeggen van, nou, ik zou dat wel willen, dan gaan we kijken of we inderdaad ook iets in Noordoost-Friesland kunnen starten. Zeker. Ja. Je hebt een site, www.moedigemoeders _Nederland.nl. Goed, als moedige moeders zien tekst, dan komt het waarschijnlijk via Google Evoluut bij je site. Ja. Meestal kun je zich daar aanmelden. Ja, dat is misschien makkelijker via ons eigen mailadres. Oké. Dat is Nelleke. Oh nee, niet mijn. Nee. Moedergemoeders zeg je steeds. Moedigemoeders Friesland@gmail.com. Ja. Oké, dus daar kan mensen zich aanmelden als zij, maar met je contacten. Ja, ze mogen ook bellen op de landelijke site. Dat mag mijn telefoonnummer wel. Ja. Dus, hoe groot ben die groepen bij die hem nou in zitten? Ben dat grote groepen? Of, ik zit er even te denken aan de veiligheid, want daar zit ik wel een drempeltje. Maar hoe groot ben die groepen? Het varieert. Ja. Soms zitten we met 4, 5 mensen. Soms met 7, 8. Maar we merken gaandeweg, een kleinere groep van 4, 5 mensen is soms is eigenlijk heel fijn. Ja. Want dan hebben mensen de tijd om hun verhaal te vertellen. Dan wordt het ook een echt gesprek. Kun je de diepte in. Maar goed, het varieert. Van 7 tot 8 mensen. Ja. Nelleke en Sjoeke, de tijd zit erop helaas, dus het gaat snel, want we beginnen er dan heel goed te opraden, denk ik. Ik wil je hem 10 dagen van je talen. Ik heel moedig dat je hem dat verhaal je vertellen wil. Ik wens je hem een heel soort succes, maar het werk wat je hem doet en de stiepen die je hem van wat krijgen. En laten we hopen dat je nog eens Friesland extra groep komen kunnen, want ik denk dat dat echt wel een verlet leidt. Ja. Dus 10 dagen en een goed Peerske weekend en ons is.